Ja, ik doe heel wat evenementen het hele jaar door. Ik heb toevallig afgelopen weekend ook weer een leuk evenement mogen doen bij ons in Herengewaard, Kruispop. Ja, en zo door het hele jaar heen doe ik 3 à 4 grote evenementen. Nou ja, weet je, ik heb de lat best wel hoog gelegd natuurlijk met de zomertour in de Herengewaard dan. Als je dat ziet ook weer hoeveel mensen er geweest zijn. Tussen de 8.000 en 12.000 mensen in een weekend. Nou, dat is denk ik voor een Nederlandstalig evenement ontzettend veel. En ik moet eerlijk zeggen, er komt heel wat op je af. En die verantwoordelijkheid die voel je dan ook wel. Dus ik denk wel dat het een beetje de top is van wat ik zeg maar kan doen. Het is zo dat je steekt toch wel behoorlijk je nek uit, ook financieel gezien. En ik heb wel het idee dat je dan al entree zou moeten gaan heffen. En ik heb daar wat slechte ervaringen mee. Ik denk als je het vrij entree laat zijn en het een leuk programma biedt, dat de mensen daarop afkomen. Maar vooral in Noord-Hollanders, dat zijn natuurlijk stugge West-Friese zeggen ze wel eens. Ja, is dat gewoon lastig. Dus ik denk dat dit gewoon mijn lat is. En voor de mensen die denken, ik vond het gezellig afgelopen jaar. Wanneer is het volgend jaar? Ja, dat is 24 en 25 juni. Daar gaan we er weer voor. Kunnen we nu alvast weer vastleggen? Absoluut, absoluut.